FGM, oftewel vrouwelijke genitaliënverminking, is onmenselijk, onterend behandeling. De praktijk heeft totaal geen gezondheidsvoordelen, geen nut, alleen schade en langdurige complicaties voor meisjes en vrouwen. Zoals pijnlijke urineverlies, urinewegeninfecties, pijn bij seksueel gemeenschap, risico en complicaties bij de bevalling, overmatige bloeding, psychologische problemen, angst, depressie, stress, traumatische ervaring en nog meerdere aandoeningen voor meisjes en jonge moeders. In Nederland is vrouwenbesnijdenis strafbaar als vorm van kindermishandeling onder artikelen 300 tot 304 en 307 en 308 van de Wetboek van de Strafrecht. Er staat een maximale gevangenisstraf van 12 jaar op, of een geldboete van maximaal €76.000. De betrokkenen sleutelfiguren van verschillende organisaties en bevolkings in Nederland reageren in onze camera. Ze wijzen op dat de strijd tegen FGM, oftewel VGV, is nog niet gewonnen. Hoewel dat de laatste jaren een groeiende strijd is om aan deze praktijk zo snel mogelijk een einde aan te maken. Het gebeurt inderdaad nog heel veel en wij proberen vooral awareness te creëren en te zeggen van dit kan echt niet, het moet stoppen. FGM is niet goed voor iedereen, niet voor vrouwen en niet voor mannen. Het is gewoon overgenomen verhalen. En het wordt wel gestimuleerd door een bepaalde bevolking en dat moet gebeuren. Maar jongens, het is echt triest van worden. Dit is niet van deze tijd. If you do something that doesn't serve any purpose, but hurts the one you think you are helping, then you better stop. Dat het gevaarlijk is, dat het niet goed voor het meisje is. Je gaat een meisje besnijden en die gebeurtenis blijft hangen in zijn gedachten totdat zij gaat oud worden of doodgaat. Dus er is geen goede kant. Zij dachten dat die goede kant is om meisjes te beschermen, maar dat is het niet. Het is eigenlijk geen positieve kant van meisjesbesnijdenis. Het is eigenlijk alleen maar negatieve kanten. Dat gaat namelijk om vrouwenmishandeling. Dat is met hoop complicatie, met hoop schade, mentaal als fysiek. Sommige mensen beseffen dat niet heel erg, want ze horen het via of via de media. Maar men moet echt gaan verdiepen in de ware gebeurtenis. En goed luisteren naar de vrouwen die ze mij gemaakt hebben. De soort pijn die nooit weggaat. De nachtmerries die ze zouden krijgen. Het complexe fysiek, het pijn dat ze voelen elke dag. En dat gebeurt in heel veel landen. In Koerdistan, die land die ik kom vandaan, het gebeurt ook veel. We've been working around the table for so many years to eradicate this old culture. Er zijn veel negatieve gezondheidsproblemen. Onze moeders, onze zusters, onze buren, onze meisjes, onze kleintjes, onze schatjes. Het is zo spijtig dat men denkt dat die vrouwen zo'n soort dingen mee gaan maken in het leven. Ze willen dan hun dochter beschermen, maar ze zien niet in wat de gevolgen daarvan zijn. Emotionele gevolgen en lichamelijk ook. Maar ze doen het vooral om hunzelf te redden van gezichtsverlies. Of omdat andere meiden dat ook hebben gehad, doen ze dat ook. En vooral druk vanuit familie. Het is puur cultuur, want het heeft niks te maken met religie. Religie heeft niks gezegd in het oude religies. En tijdens profeet Mohammed ﷺ is niks verteld om meisjes te besnijden. Want zijn eigen meisjes is ook niet te besnijden. Dus het is puur cultuur. Gewoon om controleren over vrouwen en meisjes. People try to affiliate it to religion so that they can have continuity and so that they will have less challenges. But
it isn't religious. Cultuur vooral speelt een hele grote rol. Ze zeggen dat religie ook een rol speelt. Maar ja, wij weten allemaal dat het niet echt zwart op wit... Het staat niet zwart op wit van je moet je kinderen gaan besnijden. Je moet meisjes besnijden, dat staat niet zwart op wit. Dus het is vooral gebaseerd op cultuur en gewoonte. Ja, toen dacht ik dat het religieus was, maar sinds ik kom dat ik sleutelpersoon ben, weet ik dat het niet religieus is. Ik denk wel en ik geloof wel dat de mannen naar hun voordeel toe hebben ze dat voor gekozen, voor hun eigen plezier, zeg maar. Zonder na te denken, gewoon overgenomen. En ze denken niet over de gevolgen, nee. Ze willen het zo en ze doen het zo. Uiteindelijk hebben de mannen daar baat bij, omdat ze dan weten van, oh, deze meisje is maagd, 100%. Nee, in mijn geval wil ik meisje die niet besneden is. Maar andere mannen misschien, weet ik niet. In those days, the men tried to play dominance. And therefore, it was to their advantage because they thought doing that to the girl child, silence her and make her stay home. And that gives them the chance to marry at that time as many as they can. Ja, in Somalië dan gebeurt dat. En omdat iedereen dat al heeft, dan kan je je dochter niet laten besnijden. Dus dan bijvoorbeeld de oma's, die voeren druk uit op de moeder om hun dochter te besnijden. Van, we doen het al zo lang, het is gewoonte, iedereen doet dat. Gewoon groepsdruk eigenlijk. Dus vandaar dat zo doorgaat. En omdat moeders weten ook van hoe pijnlijk het is, maar toch doen ze het bij hun dochter, omdat zij hebben het ook gehad. Maar gelukkig hier in Nederland is er een wet. En de wet is heel sterk. Ik ben heel blij met deze wet, dat die vader of de dader wordt wel bestraft. Want ja, het is heel slecht voor die meisjes. Dus het moet gestopt worden, het moet niet gedaan worden. Het is nog een taboe in ons land. Ik wil graag die taboe doorbreken via gewoon praten tussen mijn gezin, tussen mijn familie, tussen mijn gemeenschap, die Koerdische gemeenschap. Dat is niet leuk. Vooral voor meisjes en voor vrouwen. Geestelijk en lichamelijk vermengd. Fysiek, emotioneel, geestelijk. Zijn allemaal soorten klachten. Het is gewoon geen goede beslissing. Er komt niks goeds uit. En meiden lijden eronder. En gewoon voor de hele leven lang. Dus ik zou gewoon zeggen, meteen stoppen, niet verder gaan. Niet die traditie door laten voeren. Het heeft letterlijk geen baat, het is geen voordeel, whatsoever. Dus. Het is echt pijnlijk en het is echt schadelijk voor meisjes. En de hele leven is schadelijk. Dat moet gestopt worden. Laten we hopen tot 10 jaar is gestopt. Maar daarom, we maken heel veel campagnes tegen die FGM om overal in de wereld om te stoppen dit praktische. Ik adviseer elke vrouw, elke moeder, moet echt niet doen. Dat is echt iets niet normaal. Ik hoop dat die niet meer gedaan worden. Die hoop hebben we, maar er wordt wel gedaan. Nog steeds, want dit is een hele geheime en taboe onderwerp. Je gaat het doen, maar je gaat het tussen mensen zeggen, ik heb het niet gedaan of ik ben tegen. Dat soort mensen hebben we helaas in ons land. Dus ik hoop dat die helemaal weggaat. En wij doen ons best voor onze gemeenschap, voor onze groep, Koerdische groep hier in Nederland. Wij geven heel veel voorlichtingen, adviezen. Dus dat is onze hoop, om die presentatie aan nul brengen. It's all about education and interaction. We have to interact, the governments have to work. And some of the governments are cooperating, just like of late I heard on the radio, the Sudanese government has publicly come out to support our cause and gave a total ban of FGM in Sudan land. So
It's just like that. We need governments. They have signed protocols before the Maputo Convention and so on. They have done it. We still need support. It's just about education. Ik denk wel, dat is echt noodzakelijk, echt noodzakelijk, dat wij met z'n allen gaan opstaan en zeggen nee tegen dit gedoe. Het is niet meer van deze tijd. Dus alsjeblieft, we moeten hiermee gaan stoppen. In the land of Togo, in the periphery of Volta region, Burkina Faso, Ivory Coast, Guinea-Conakry, Sierra Leone, I ask my mothers and grandmothers, please don't do it to your grandchild. It is not worth it. Please stop.